Vandaag ga ik hier aan Monio spelen. Ik speel bijna altijd aan Monio. Maar vandaag speel ik er gewoon nog eens op. Dus er is niks speciaal. Wat is hier aan de hand? Wat is hier aan de hand? Normaal gezien zou ik mooie kleding aan moeten hebben. Schrijf maar in de commentaar wat ik aan moet doen. Ik ga jullie nu mijn kleren moeten tonen. Dat is wat ik nu aan heb. Oké. Dus ik heb deze. De kleden. Ik ga een keertje iets anders proberen, want het is een beetje te... Zola hola. Gaat er nu op? Oké. Nog eens schoon, ik ga de ei weer openen. Niet nu. Oké. Denk ik ga met deze aandoen. Ja. Ik heb te veel gescheurde broeken. Ik ga dat met dat. Dat is te simpel. Oké, ik doe dat. Nu. Ja. Eeuw. Even kijken. Ja. Zo. Nu mijn kapsel. Zeg mij welke ik moet aandoen in de commentaar. Ik doe deze aan. Of deze. Ik doe deze. Dat is lang geleden. Het is altijd met dezelfde ding. Bruin. Oh jee, dat is te bruin. Daar weer. Perfect. Jasje. Jas uit. Zal er misschien... ik weet het. Maar dat hoort uit het shirt. Dat is niks. Ik doe dan deze aan. Maar er bovenop dan weer. Oké. Voilà. Oogje. Schoenen. Perfect. Oké. Oh, what was that? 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 Ik ga nu Jack. Oké, dat moet ik nu nou. Oh, wacht. Voor welke ga jij de react? Oké, ik ga voor niemand. Like hem, deel ik kijk naar zijn video's. Eigen mening. Oké. Wie kent Gio van Chamel? Ik wil like is hem. Like is ken hem. Met ik ken hem. Deel is super leuk en knap. Maar over wat praten?
die, ja. Eigen mening, ik vind delen. En deel is superleuk. Oké, nou. Maar ze heeft dat van gedeeld via aangedeeld via Shanti. Shanti heeft die van Shanti. VS Tigemans. VS Tigemans. Oké. Deze heeft ze van Samir Wickenborough. Deze heeft ze van Happy Bande. Ik zeg gewoon iets. Momio. Goedkoper animo's. Cadeaus waar je die je kan geven. Sneller leven upbreken. Zonder internet kunnen spelen. Is dit wel ook oké? Like, deel en ook ze is stom. Nana 10 heeft ze deze van. Voor wie kies jij? Like Justin Bieber. Deel kitten. Deel. Ik ga delen. Delen. Ik ga delen. Ik kies voor de kitten. Ik ben dom met Justin Bieber. Ik ga daar nog op. Bots 19. En Stefan. Hey, ik heb weer wat nieuws voor ik hoop dat jullie het leuk vinden voor mijn dingen. Ga daar naar mijn profiel. Ja. Het is goed. Oké. Ik kies voor deze twee. De Thundermans en de Good Luck Charlie. Ik weet niet wat. Maar weet je wat? Ik kies voor de Thundermans. Waar zou jij op vakantie gaan als je mocht kiezen? Ik ging naar de tweede bij de deel. Oké, die pak ik. Nee! Oké, dat is mijn broer Ryan Lul. Als je die wilt, ja. Ga je maar opzoeken. Wel. Deze heeft ze van Bayzax. Baby Lips vs Labello. Ik kies voor Baby Lips. Nummer 1. 2 delen, 3 rij. Ik kies voor geen enkele, zijn allemaal lelijk. Oké, dat was ons. Stoppen dieren mishandeling. Like en deel, al vind je het ook dat het moet stoppen. Tuurlijk. Ik ga zeker liken, maar delen niet. Dat is te slim om te delen. Oké. Voor. Deze heeft ze van Lina. 2015, wat? Zoiets. Oké. Like, biggetje, deel. Katje met zwaard. Raap een katje. Oh, ik kies voor delen. Ik ga dat delen. Katje met zwaard. Ik kies voor katje met zwaard. Oké, ik ga voort. Oké. Deze heeft ze van Marwanaya 123. Like, ik heb een BFF. Deel. Shit, zo wie is dat? Nee, ik wil jou niet, Izel. Oké, eigen mening. Ik heb een BFF, ja. Voilà. Dus het is liken. Zoals wat te zeggen. Like 1 Momo. 2 Momo. Deel 6 Momo. 0 Momo. Kijk.
Like 1 momo. Deel 7 momo. Deel 2 momo. Voor cool. 0. Helemaal niet. 0. Dat is lelijk. Ze heeft hier van Imanilala. Doet jij paarden? Oké, wat is dat voor een zin? Gedeeld via Larissa. Like en deel als je dit ook wil. Nee, dank u. Oké. Welk van deze dieren zou jij als huisdier willen hebben? Ik kies voor ja. Like. Nee, ik ga voor deze hondjes. Nee, voor deze hondjes. Ja. Hello, deze heeft zo'n hallo. Like Parijs, deel New York. New York! Dus ik ga delen. Direct al naar New York. Oké, deze dat biedt mij niet. Oké, stop. Mijn band. Stom. Oké, dat ga ik ook niet. Gedeeld via Stella. Wie wilt er gratis momo's? Het enige wat je moet doen is de allerlaatste zijn. Ik kijk over 5 minuten en wie de laatste is, krijgt al mijn momo's. Succes. Oké, momo. Wat ik hoor. Dat beweegt. Deel als het beweegt. Oké, dat beweegt. Oké, ik ga dat gewoon delen, want dat beweegt. Stop. Stop. Dit is grappig. Ik vind dat heb ik al gezien. Oké, dat heb ik ook al gezien. Maar bon, dat zijn de dingen dat ik al heb gezien. Oké, maar ze heeft te veel hetzelfde. Oké, maar bon. Stom. Oké. Maar allee. Maar allee. Voilà. Band is Kenji. TV-show. Maar, what the fuck is dat? TV-show. Thundermans, boek Joep. Hobby lopen, dier paard. Oké, dat heb ik allemaal gezien. Oké, ik kies voor de kitten. Dus ik heb het gedeeld. Ja, voilà. Dat is te leuk. Like als je het durft, deel als erin wilt zwemmen. Ik durf het, dus ik like het ook. Ik wil dat vergeten. Ja, maar dat kan. Knipper 5 maal met je ogen. 1, 2, 3, 4. Deel deze foto zonder te knipperen. Heb ik al gedaan, dus ik ga dat al een keer. Knipper 12 keer met je ogen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Blijf 4 keer in je ogen. 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Knipper 25. 6 niet. 1, 2, 3. Ik moet 25 seconden nu knipperen. Oh, ik had tot veel pijn, dus het is gelukt. De vraag. Welke spel is beter? MSP of Monio? Nou, heb je hem? Geen goal. Wat ik zeker heb. Fred Parijs. Fred Parijs. Kill Me and Love Jasmine. Oké, ik ga andere lezen. Ik ga jullie eens tonen. Kijk, ik ga jullie tonen. Kijk, ik ga dat ook niet van het begin laten tonen. Wacht,
En zijn knol. Net die goal. Oké, dus kijk doen. Oké, dit is simpel. Ik ga dat gewoon niet doen. Oké, en dat was het weer voor vandaag. En tot de volgende keer. Oké, stop maar. Zo.